boodschap. We hebben net gebeden. Allemaal gebeden. Dan zou dat begeleid worden door de Heilige Geest. Welke boodschap van bekering zal Gods trouwe volk in deze laatste dagen laten horen tegen het volksdom en degenen die in haar valse leerstelling geloven? Dus dit is de vraag. Broeder, die... Ik heb geen... Nee, hè? Even kijken. Eliana. Of pas dan was dat iets om broeder te sturen die les. Als het ook al het weten, dus dan moet ik ze nemen. Ja. Of aan broeder de les sturen. Ja. Had jij het schoolboek nog niet? Nee, die heb ik helemaal niet. Ja, ik heb thuis. We hadden het af moeten drukken, maar ik wist niet dat ik zou blijven. Dan heb ik een papierment anders. Oké, wie kan voor mij lezen Openbaring 2:22 en daarna 2 Koningen 9, 31 tot 37. De pregunta 9? Ja, we zitten bij vraag 9. Maar dat is openbare 18:4. Ja. Sorry, je hebt gelijk. Openbaring 18:4. Ja. Zijn vraag 9 toch? Ja. Ik heb een Engels Wat heb je, Engel? en Engels. Oh. Niet dat ik dat kon niet zorgen. Ik heb een Engel. Ja. Openbaring 18:4. And I hear another voice from heaven, saying, Come out of her, my people, that ye be not partakers of her sins, and that ye receive not of her plagues. Amen. Ja. Ja, we kunnen zien in onze tijd ook dat dit echt is aan het gebeuren. Dat de 3 engelen, ja, boodschap, die is echt in zijn werking gegaan. Eigenlijk, ja, we kunnen zeggen sinds 2015 kan je het al zien. Maar nu helemaal richting 2022, dat is duidelijk dat wij deze boodschap zien in zijn werking gaan. Oké, maar broer Elton, hier zegt dat God zegt dat wij moeten weggaan om niet deel te nemen aan hun zonde. Ja? Wie bedoelt hij en van waar moeten we weggaan? Wie kan dit meedelen? Wie kan meedelen met ons? Wat zuster Alba heeft gevraagd. Er staat, gaat uit van haar. Haar is Babylon, in dit geval. Mijn volk. Je moet geen deel hebben aan hun zonde. En wat zegt, er zijn veel manieren waarop wij deel kunnen hebben aan zonde. Waardoor we er mede schuldig aan worden. En dat kan op veel manieren. Dat kan soms zijn doordat we onze mond houden. En mensen niet waarschuwen ertegen. Dat kan ook zijn omdat wij ons met onze aanwezigheid iets ondersteunen wat we niet moeten ondersteunen. Het kan op heel veel verschillende manieren dat je dat doet. En dat je deel hebt aan de zonde. Ja. Door mee te doen met, terwijl dingen niet goed zijn. En dat je gewoon stil blijft, omdat het beter uitkomt. Ja, duidelijk. Dus er zijn veel manieren waarop wij het deel kunnen worden van de zonde van anderen. Daarom zie je in Ezekiel, als de wachter trouw is en hij waarschuwt de mensen voor het komende gevaar, dan zal hij geen deel hebben aan die zonde. Het is niet zo dat wij verantwoordelijk zijn voor de zonde van onze vader of moeder. Of dat ouders verantwoordelijk zijn voor de zonde van hun kinderen. Iedereen is verantwoordelijk voor zijn eigen zonde, in die zin. Maar tegelijkertijd, als wachter op de muren van Sion, heb je wel een taak om te waarschuwen. En als je dat niet doet,
Dan heb je deel aan die zonde. Dat is wat de Bijbel leert. Amen. Ja, wie nog meer? Wie zal iets... Het is ook heel belangrijk wat de zuster heeft gezegd, want daarom vraagt God ook dat wij in zijn woorden blijven, dat wij ook niet in, en ook dat wij op de goede pad eigenlijk blijven. Amen. Want wij worden snel verleid, vooral nu in deze tijd. Ja. En daarom, het is heel belangrijk om in zijn woord te blijven, dat de Heilige Geest ons leidt en vraag hem, als zelfs iemand ons vraagt om iets te doen, ga eerst in gebed. En laat God jou leiden, want anders word je afgeleid. En dat is het gevaar, hè? Dat wij heel makkelijk, Satan is zo sluw, dat hij heel makkelijk ons kan meeslepen in kleine dingen. Dat wou ik zeggen. Amen. Amen. Ik wil nog wat zeggen. In het boek Maranatha heeft zuster Ellen G. White geschreven dat wij weten alles wat zal gebeuren. En dat wij niet aan de mensen waarschuwen dat die mensen ons kwalijk gaan nemen. Omdat jij wist het en je hebt me niks gezegd. Dus ze gaan ons beschuldigen omdat wij hebben hun niet gezegd. Ja, ik moet eerlijk zeggen dat je doet je best om te evangeliseren, om mensen bewust te maken van al die dingen. Vooral nu dat we de dingen rondom zien, dan grijp ik de gelegenheid om aan de mensen te vertellen, ja, maar God heeft gezegd in de Bijbel wat dit allemaal gaat gebeuren. Dus je doet toch je best om aan de mensen te laten weten. Maar sommigen willen niet luisteren. Ja, dan blijven we bidden voor hun. Amen. Goed. Dat klopt. Het is zo dat Satan die probeert je te misleiden. Toen de apostelen vroegen aan Jezus van wanneer kom je terug? Wanneer komt u terug? Toen zei Jezus laat je niet misleiden. Dat heeft hij 4 keer gezegd achter elkaar. Nou, dan is het wel heel belangrijk. Als Jezus het er 2 keer zegt, dan is het al heel belangrijk. Laat staan dat hij het 4 keer zegt. En ja, het is ook... ik zie het ook vaak als het vals christelijk systeem. Het systeem waar we allemaal ingeduwd zijn, zeg maar. Dat je dat ziet. Daar moet je vandaan. Daar moet je uit de kerken die niet kloppen en noem maar op. En dat zie je nu ook echt gebeuren. Dat zie je nu gebeuren, dat mensen zich daar bewust van worden. Ja. Het is heel belangrijk dat je, en ook met evangeliseren, ja, God zegt van wie tegen mij is, ja, die tegen jou is, als je met mij bent, dan zal je niks gebeuren. Ja. Dus je moet ook gewoon duidelijk zeggen van, ja, luister, Jezus komt terug. En met evangeliseren, Jezus komt terug. En dat is de enige die je kan redden. Dus wees prepared. Hij zei, maar ik heb niks met Jezus en ik wil niks en noem maar op. Ja, dat is hun keus. Ja. Maar, want als jij je broeder niet waarschuwt, of mensen niet waarschuwt, heb je net zoveel bloed aan de handen als iemand die iemand doodt. Zo erg is het. Het staat ook, ik weet niet waar het staat, maar het staat er ook in. En dus ja, het is een hele specifieke overdracht die je hebt. Ja. En het is moeilijk genoeg. Ja, want je wordt heel erg tegengewerkt. Je weet dat je te lijden krijgt. Maar als je weet dat Jezus bij je is en dat je zijn opdracht doet die van je vraagt, ja, dan weet je dat je ook beschermd bent. Duidelijk, ja, zeker. Zuster... En zuster Alba, wij moeten ook niet vergeten, Satan heeft toch hetzelfde met Jezus gedaan? Om de kingdom alles te laten zien, om te kijken of Jezus dat zelf wil, hè? Al die kingdoms, rijkheid. Als hij dat met Jezus heeft gedaan, wat gaat hij met ons doen? Amen. Nou ja, als we die vraag lezen en we lezen dan het vervolg van de les, is wel interessant. Want er staat dat God zegt, wat moeten wij doen of wat boodschap moeten we brengen om uit Babylon te gaan. Maar als je dan de les verder leest, gaan we naar Jezebel en dan zie je
wat voor verschrikking met haar is gebeurd. Dus het is ook een waarschuwing voor ons. Als wij Babylon niet uitgaan, staat er ons iets verschrikkelijks te wachten. Maar dat Maar zullen dan we kan straks... je gelijk, dat is goed dat je dat benoemt, dan kan je gelijk even 2 Koningen gelijk lezen. 9, 31 tot 37. Ja, we proberen vandaag even een beetje Af te door... ronden. Ja, het is best wel een grote, zodat wij... 2 Koningen... 2 Koningen, 9, 31 tot en met 37. Ja, ik zou lezen. Toen nu Jehu de poort binnenkwam, zij zei, is het vrede, Zimri moordenaar, van zijn heer? Hij keek omhoog naar het venster en zei, wat is er met mij? Wie? Toen zagen 3 hovelingen op hem neer. Hij zei, gooi haar naar beneden. En zij gooide haar naar beneden, zodat een deel van haar bloed tegen de muur en tegen de paarden spatte. En hij vertrapte haar. Vervolgens ging hij naar binnen en at en dronk. Toen zei hij, zie toch om naar die vervloekte en begraaf haar. Ze is immers een koningsdochter. En zij gingen er naartoe om haar te begraven. Maar zij vonden niets van haar dan haar schedel, haar voeten en haar handpalmen. Toen kwamen zij terug en vertelden het hem. Hij zei, dit is het woord van de Heere, dat hij gesproken heeft door de dienst van zijn dienaar Elia, de Tisbiet. Die zei, op het stuk land van Israël zullen de honden het vlees van Isabel eten. En het dode lichaam van Isabel zal zijn als mest op het land, op het veld. En in het stuk land van Israël, zodat men niet zal kunnen zeggen, dit is Isabel. Dat is schrikkelijk. Ja, verschrikkelijk dood. Ja, dus vandaar dat ik die link legde met waarom God zegt dat we uit Babylon moeten gaan. Want Isabel is symbolisch ook Babylon. Hè? En mensen gingen hoerij met haar plegen. En kijk wat er met haar is gebeurd. Dus het is een waarschuwing voor ons. Dat we echt uit Babylon moeten gaan. Ja, en dan kunnen we zien bij vraag 11 staat ook, welke straf zal Babylon ontvangen, omdat het Gods waarheid weigert te aanvaarden en vasthouden aan valse leerstellingen. In Openbaring 18, 6 tot 11 kunnen we dat lezen. Als jullie willen kunnen we dat lezen, maar we kunnen ook, als je dat al weet, even kort erover spreken. Dus welke straf zal Babylon ontvangen? Zou het niet de plagen zijn? Verbrand worden met vuur. Verbrand vuur. Maar vanaf aan ja, klopt. Nou, wat ze eigenlijk... Microfoon. Je vindt een paar dingen, hè? Er staat van, gooi haar op een ziekbed. Dat is 1 ding. En diegenen die met haar hoererij bedreven hebben, ze zullen in grote verdrukking komen. Dat is 1 wat je ziet. Aan de andere kant, hè, zoals in deze verse, zegt ze van, ik ben een koningin en ik ben geen weduwe. Nou, dit zijn allemaal hele interessante uitspraken hierover. Hè, als je kijkt naar het hele systeem. Omdat ten eerste is het zo, zegt, ik heb haar op een ziekbed gegooid en ik geef haar tijd om zich te bekeren. Nou, je ziet dat dit hele systeem van het pausdom wat overheerste, Thyatira is de kerk in de nacht.
Dat was die periode die we gezien hebben in Frankrijk, waar zoveel mensen werden vervolgd. En heel zwaar. Al die mensen hadden een getuigenis. En een heel zwaar getuigenis die ze meestal met hun leven moesten bekopen. I have to talk English, actually. We have to talk in English. Otherwise you cannot follow. The point is here, Thyatira is the church in the night. It's called the church in the night, and it had also a special promise, very appropriate, the morning star. But it was that period, what we saw in France, that it was so much of persecution. And at the same time, we see that this system was a combination of church and state in that time. It was false worship was going on. So there are lots of things that were going on. They were persecuting God's people. They had lots of testimonies that they heard of all these martyrs, because most had to seal it with their lives, their faith. And now God says, I'm putting her on a sick bed, and I give her time to repent. But if she won't, judgment will follow. You see, if you look at the real story of Elijah, in the real story of Jezebel, with the whole story what happened with Naboth and his vineyard, you see that there was also a time frame in between there. She was doing wickedly, but God didn't react immediately. I mean, Naboth was killed. Nothing happened, apparently. Judgment only followed later. And so we see also in the same with Thyatira, there were lots of Christians were killed in that time, but nothing happened immediately in that sense. But finally, a lot of people started to see that the church was very sick. In that period also we had the Inquisition. Een hele grote handel. Maar die bijten niet. Die bijten niet, nee. Nee, maar dat zijn niet fijn. So, anyway, many people tried to reform the church. First, you saw the Inquisition coming up and everything else. And many people, even within the Catholic Church, started to see that the church was very sick. One of these people was Luther. And Luther saw and started to point out the sickness of the church, and that the need for reformation was there. And this is actually the whole situation was opening the door for the dawn of the Reformation in the next period. Yeah, it was leading to that. So God says, I give her time to repent, but she won't. Then it also says, I'll oppress those who are going together with the system. We could say in our time false Protestantism goes together with Catholicism and again is clasping hands. Right? The church and state also in our time want to get together again. Yes. So it says those who go along with that also will be oppressed. And how were they oppressed? In the time of just before the Reformation was because of the Islam. Because the Islam was very quickly spreading. And every time that the Catholic Church in history wanted to bring a blow to the Reformation, the armies of the Islam were at the gates and at their borders. And so on the moment where they wanted to actually crush out the Reformation, they couldn't do it because of the Islam armies threatening them. And so in a way, these issues, this was the oppression that was designed by God to protect the upcoming Reformation. Yes. Amen. Amen. Ik was dat stuk aan het lezen. En, want als ik dan de vraag en dan de stuk lees, wat voor mij ook opviel is dat als we dan alleen maar vraag 6 lezen, staat er: vergeld haar zoals zij ook u vergolden heeft. En vergeld haar dubbel. Dus dan staat er welke straf zal Babylon ontvangen. Dan denk ik, wat jij net vertelde, dat er was natuurlijk heel veel slechtheid. En God zou uiteindelijk een oordeel geven. Maar die oordeel zal dubbel zijn. Die vergelding
zal dubbel zijn. Dus het zal veel zwaarder zijn voor de mensen die in Babylon blijven. Dus nu vandaag de dag zien we al die verschrikking wat mensen doen in oorlog. Al die, hoe mensen worden vermoord, kinderen. Al die dingen dat we zeggen van dat is onmenselijk. God zal dat vergelden, maar het zal zwaarder zijn. En dan lees je inderdaad verder ja, wat er allemaal, de pijniging en alles wat ze zouden krijgen. En daarom zegt er van, wee de grote stad Babylon, wee de grote stad. Want in 1 uur is uw oordeel gekomen. Dus het zal heel snel zijn met heel veel pijniging en ellende. I would say Peter Dabo is still very kind compared to what the papacy has done. It's still very kind, I would say. And still, if you read history, well, I come to a different conclusion. But okay, the law says twice. Okay, twice. But still, compared to what she has done, I find it very kind. Maar wat ze zeggen, als je lid 7 leest, overeenkomstig de maat waarin zij zichzelf heeft verheerlijk en losbandig. Dus in dezelfde... the same measure, it Yeah. says here. Okay, Yeah. then that's justice. Praise the Lord. But concerning what my wife was saying about Islam, protecting in a way Protestantism. If you look at today, why they are not yet bringing about the digital money worldwide, is because they are busy making war against who? Islam. Now, since when did they start making war against Islam in general? Since the downfall of the Twin Towers. Yes. Now, then nowadays, because the Bible says history repeats, nowadays Islam needs to be the same kind of player in world events as it did in the past. So we don't have yet digital money, we don't have yet Sunday law, because they need to have a central bank, a federal central bank, and Iran, because Iran does not go along with the digital money of the Western powers. So that gives some delay and time to God's people. Amen. I can remember that a text in the Bible saying God is long suffering. And you see it in Jesus also. Jesus suffers long. Maybe we have to be like Jesus, long suffering. Ja, het is een moeilijke taak, long suffering. To say one more thing about the sickbed of Jezebel that she was thrown on, what you see in that time also, which was very specific, it never happened anywhere else in history, was that there were 3 popes ruling at the same time. Because normally only one pope was allowed to rule, but at that time there was a lot of division and they had 3 popes all claiming to be infallible and that the people should listen to them. So that was also in the period of Thyatira, by which people started to see that indeed the system was completely sick from the top to the bottom. Yes. Oké, we hebben best wel veel. Als we kijken in vraag 13 en vraag 14, denk ik hebben we vanaf vraag 12 al best wel veel antwoord gegeven, toch? Of niet? Welke? Vanaf vraag 12 tot en met 14. 12 hebben we die gehad? Nee, we hebben die gehad. Maar ja, hier vraagt, werden de kinderen van Jezebel gedood vanwege haar zonden?
Ja, hoe zit dat? Wie kan het? The question here in 12, where Jezebel's children. 9, nee, sorry, openbaring 2, 23 lees, dan zie je dat inderdaad staan. En haar kinderen zal ik door de dood ombrengen en alle gemeenten zullen weten dat ik het ben die nieren en harten doorzoekt. En ik zal u geven, één ieder naar uw werken. Wie zijn die kinderen? Ja, zijn dat de ging... kinderen in- Ja, bro. Ja. Neem de... Dat zijn de kinderen dus zich hebben aangesloten aan haar, aan de kerk, aan Babylon. Dat is Wie waren dat in die tijd? de heidenen, wat jij net uitlegde, de papacy, de pausdom en En degene, dat Die- was in Europa, de ja. machten van Europa. ja. The children here were the powers of Europe because they were supporting the papacy and the wrong. What I would just like to add here, because it says her children, I will make them die the death. The word death here is many times translated with the word epidemic. Because in that period there were lots of epidemics by which people were dying in that period. Dus pestilentie, zeggen wij. Does that ring the bell? Yes? Maar hoe heb je die link gelegd met dood en Omdat als je kijkt naar het oorspronkelijke woord voor dood, hier zie je ook pestilentie staan. Kun je gewoon in de strong en zo kun je dat opzoeken. In het woordenboek. Does that ring the bell? Yes. Okay, so who dies because of pestilence? The children of who? Children of Babylon. Jezebel. Children of Babylon, right? Okay, the children of Jezebel. Okay, that's very interesting connection. Okay. Yes. Maar bijvoorbeeld Egypte, toen in de tijd van Mozes. Dus al die pestilentie, dat was gewoon dood. Dus ook in de pandemie was dood. Yeah, but remember, they were safe. They were safe if they followed the instructions of putting blood on the doorpost, right? And eating the lamb with Passover and so they were safe. Those who didn't do that, what happened? Yeah. Died, right? Yes. Okay. All right. So, and then you had pestilences, you had diseases among the Egyptians because the Egyptians didn't believe what God you have, and they didn't put blood, lamb blood. It cannot be blood of, Dove. you know, I think this blood, I have a pig, and you can put that there. No. God said lamb, and it has to be that way and no more. And so nowadays, the Lord told us, you need to do this, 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 to be safe from the pestilence of the world. Oh no, I don't believe, this is no prophet, and blah, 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 blah. All right, you didn't do it. The Lord will not spare you. Yes. And so many are now, including pastors who supported the vaccine, are now under the ground. And they are up to now still dying. Ja. Life flies. Yes. So it's the same connection. In Egypt, same connection of the time of the papacy. God's people were supposed to be safe. Because we have a promise. He will not send the diseases that he sent to the Egyptians if we are obedient. Nowadays, same story. Right? Yes, it will. It is not as simple also to put that blood in the time from Egypt, but it had significant about put that blood, because we know to take the lamb and to take the blood, put it there, you have to do something. Is belijdenis. Hoe zeg je dat in het Engels? Confession. Confession. We have to confess and turn outside the Babylon, and then the blood. Ja.
Love of Jesus. So the modern children, here it talks about the modern day children of Babylon, is again the kings of the earth, who are so Yes. going to support the papacy once again. Yeah, but remember, They haven't learned the lesson, and so they're going to go under with the papacy by doing that. Yes. the Oh, children is talking about the daughters of Babylon, and these are the Protestant churches. Nevertheless, the Bible says that she is making fornication with the kings of the earth, and fornication spiritually is alliance between a woman, a church, and the kings of the earth, the state. And that is, so the daughters or the children of Babylon are the Protestant churches. And when did they become the children of Jezebel? Do you know, you remember that? We will see that in Philadelphia. But they became children of Jezebel when they rejected the message of William Miller. wow. Before that time, they were not Babylon. But remember, They were within- resistance yes, they were still Protestants. and resist. Yes, but Because- unfortunately, many of these Protestant doctrines that they brought are Catholic, still up to now. Ja. And remember that we have three angels' messages, and the second says, Babylon, Babylon is fallen. The second. Mhm. And you know who is that Babylon talking about? It's not the papacy, No. the Protestant churches. Yes. So we have a message within the three angels' messages, which is the second angel's message that tells us that the Protestant churches are Babylon. Yes. So and when the church organization goes to an ecumenical meeting, they can say to them, you know, you guys are Babylon. That's why the message that God gave us is I mean, please tell me, is that rude? No, it's Is that a harsh message? no, it's It's very cutting, I should say. But that message distinguishes you from among the others. And that message is little bit, what should I say, it's like you carry an axe, Yes, and that's the axe of God. the acts of God, yes. You guys, I mean, you have to tell a thing his character, of course. But the Protestant churches are Babylon. Yeah, and this second angel's message is not taught in the churches because it will put them at cross with the ecumenical alliance that they have. Dus wij moeten meer verwachten van de protestante kerken dan van de katholieken. Zullen de protestanten ons meer aanvallen dan de katholieke kerk zelf? Nee, ze gaan ons beide aanvallen. En daarom wordt de strijd heviger dan in de middeleeuwen. Dat schrijft Ellen White in Last Day Events. yes. Dubbel. Oké, en nou ja, als je dan vers 12 en 13 bij elkaar zet, want hier wordt de vraag gesteld, wie zijn de kinderen van het heidense Babylon? En dan als je leest in Openbaring 17:5, en op haar voorhoofd stond een naam geschreven, geheimenis, het grote Babylon, de moeder van de hoeren en van de gruwelen van de aarde. Dus dat zijn de kinderen, wat we net ook hebben gezien in de geschiedenis. Maar ook de volgelingen daarvan. Ja. En met andere woorden, letterlijk, de kinderen zijn de protestantische kerken. Samen met de... Moeder? nee, de regering. De government. Dan weten we dat, wanneer we deze studie of iemand vragen, weten we precies wat we over hebben. Dat hebben we niet geleerd. Kunnen we niet meer vergeten. Yes, we gaan snel doorheen. We gaan naar vraag 14. Ja, daar wordt gezegd wanneer gaat het plaatsnemen.
Ja, Openbaring 2:23 zegt dat de kinderen van Jezebel gedood zullen worden en dat God iedereen zal vergelden naar zijn werken. Dat hebben we al een beetje besproken net. Eruit gehaald. En wanneer vindt dit plaats? Dat kunnen we nu eventjes gaan kijken, wanneer dit plaatsvindt. Begreep je die vraag een beetje? Ja, ik wil wel. Ja? Nou ben ik de vraag kwijt. Ik ben de vraag kwijt. Of we kunnen dadelijk weer. Komt zo meteen terug. Ja. Precies. Ja, wanneer vindt dit plaats? Wie kan dat? Openbaring 19, 20. Ja? Maar, oké. Ja, iemand kan het uit zijn hoofd vertellen voordat we lezen. Ja. Dus bij de wederkomst van Of net voor de wederkomst ook zelf. Het begint daar al. Wanneer de kerk in staat samenkomen, zondags wet komt. Zal ik het voorlezen? Ja, je mag het belezen. Oké. En het beest werd gegrepen en met hem de valse profeet die in zijn tegenwoordigheid de tekenen gedaan had, waardoor hij hen misleid had, die het werkteken van het beest ontvangen hadden en die zijn beeld aanbeden hadden. Deze twee werden levend geworpen in de poel van een vuur die van zwavel brandt. Zo. Yes. Ja, yes, dat gedeelte dat je leest is ook volgens mij ook na de 1000 jaar. Na de 1000 jaar. Van dat wij met Jezus bent in de hemel. Dat gebeurt een stuk, maar vers 21 moet ook nog. Ja. kan je ook vers 20 en 10 en vers 14 en 15 lezen? Ja, eerst nog 1921. Ik had alleen 21 gelezen. nee, alleen 20 gelezen, maar dit 21 niet. 1921, die er nog bij. Ja, En dan pak ik daarna de volgende. dan bak je daarna 20, ja. En het beest werd gegrepen en met hem de valse profeet die in zijn tegenwoordigheid de tekenen gedaan had, waardoor hij hen misleid had, die het merkteken van het beest ontvangen hadden en die zijn beeld aanbeden hadden. Deze twee werden levend geworpen in de poel van vuur die van zwavel brandt. En dan 21. En de overigen werden gedood met het zwaard van hem die op het paard zat, namelijk het zwaard dat uit zijn mond kwam. En alle vogels werden verzadigd met hun vlees. Oh yes. De soort. 20 vers 14. 20 vers 14. Vers 10. Vers 10. Ja, vers 10 en dan 14, 15. En de duivel die hen misleidde werd in de poel van vuur en zwavel geworpen, waar ook het beest en de valse profeet reeds zijn. En zij zullen dag en nacht gepijnigd worden in alle eeuwigheid. Zo. En dan 14. What are the other two reasons? We said that they became Babylon, or the daughters of Babylon, when they rejected the message of William Miller. But we have two more reasons why they became Babylon. One of them is because they have the teachings of Babylon. Not all of the teachings of Babylon, but they have part of them, right? So that means if a church has some of the teachings of Babylon, then that church eventually could become, right? Yeah. A daughter of Babylon, right? Okay. Now, and the other reason is because the daughters of Babylon are also reaching to the state. They are making the same fornication.
Yeah? Now, we, as Seventh-day Adventists, we are in danger of going down that road because we already have changed some of our doctrines. Yeah, we are in danger, absolutely. Sister White says that. Because we have changed some of our doctrines already. And that's a problem. Because when you get baptized, then you get baptized under those doctrines. And some of those doctrines, we didn't have those doctrines before. But after 1950, those doctrines changed, and these are papal doctrines. Just want you to know that. You're in danger. Ja, 10. Ik lees nu 14 en 15. Ja, Ja? klopt. En de dood en het rijk van de dood werden in de poel van vuur geworpen. Dit is de tweede dood. En als iemand niet bleek ingeschreven te zijn in het boek des levens, werd hij in de poel van vuur geworpen. Pastor, I have a question. I have a question. The papacy know who the Adventist people are, huh? Well, I'll let you know how he knows. Mm-hmm. One time there was a missionary in Indiana, and he was selling books. He was a colporteur. And so he went to a house, knocked on the door, and then a man came out and said, from which denomination are you? He said, I'm Seventh-day Adventist. Then the man that came out to the door said, come on in, I'll show you something. And then they opened a door that was going down into a basement where if you will shout and cry, nobody will hear outside. And he said, okay, you're Adventist. He said, pick up a name of somebody, a member or a friend from any church you have been to in your life. And he picked up a name. And he had, the basement had lots of shelves with ordners. And he went to that name and picked up a file with the name that the missionary had mentioned. And he said, that person that you said who was baptized in this year, became Adventist this year, went to this church, then moved to that church, and this, and had a whole life file. And he said, if you mention me another name, I have that file right here. Wow. And that was That's how how long they ago? know us, How long ago was that? in the 1900s. In the 1900s. Now, imagine now with AI. Imagine now with all the computers that we have. Yeah. So that's Everything digital. Yeah, but there's the papacy, he has an eye on the Seventh Adventist, but I have a question, because not all Adventists that say that are Adventists, not are Adventists. Yeah. Because we know that the General Conference, good friend is with the papacy. Yes. Yes. Then they must know the really people. The really Adventists. Albeit it's not difficult. There are always some signs. How did they know in the time of the war that somebody was a Jew? How did they make that out? Try Doris. But not only they had Pull down their pants. they took the boys, pulled down their pants, and saw if they were circumcised or not. Oh man. You see, the point is, what we have to realize, there are always certain signs that you are keeping the covenant of God. See, circumcision was a sign of the covenant in their flesh. Yes. And they knew that. And they misused it in the wartime. So, what do you think? That we're going to escape now? The Sabbath is the sign of our covenant with God. They're going to see if you are really serious with it or not. And if you are,
you're going to stand for it and you're going to suffer for it, or you're going to lose your faith, one of the two. Because they know. Now, I'll let you know that the Adventist Church is in their hands. They are more worried about the independent ministries that they cannot control. Yes. And they are very happy when you defend the Sabbath school with sword and shield because they know you are reading their book. They are very happy and they say, and not only they are happy, they look at you as a Seventh-day Adventist with all respect, but this is how it goes in here. They look at you as stupid. They write the book, they are against you, and you are defending the book to death. Ja. De zondagschoolles, toch? Ja, en Yes. nee, ja, we hebben eigenlijk al antwoord gegeven op vraag 14. En dan, als we Psalm 139, vers 23 en 24 lezen, staat, wat moeten we dan doen om rechtvaardig bevonden te worden in Gods ogen? Goeie. Dus dat is, we weten de geschiedenis nu, we weten dat God ieder persoon zal vergelden op de daden die ze hebben gedaan. We weten dat er een verschrikking zal komen. En dat God onze harten en nieren kent, Hij weet onze werken. Maar hoe kunnen wij ervoor zorgen dat wij rechtvaardig worden bevonden in Gods ogen? Ik denk dat dat iets is wat wij moeten leren en weten. Want de geschiedenis kennen is goed. Maar we moeten ook weten van oké, maar hoe kunnen wij ons voorbereiden? Hoe moeten wij tot God bidden om niet die daad of niet door die vergeldingen te gaan? Wie wil dit lezen? Psalm. Daar heb ik wel toch een vraag. Nou, maar eens lezen. Niet vergeet je vraag. In het Nederlands of Engels? Anders moet ik op je mens. Zal ik hem lezen dan zo? Ja. Ja. In 23 en 24 staat: doorgrond mij, o God, en ken mijn hart. Beproef mij en ken mijn gedachten. Zie of er bij mij een schadelijke weg is en leid mij op de eeuwige weg. Amen. Dus laten we dit vooral in gebed brengen tot de Heer. Zodat wij weten, zodat God ons hart kan doorgronden. En dat wij al het slecht opzij kunnen zetten. Zodat wij een schone hart hebben voor de Heer. En zijn koninkrijk mogen zien. Nou, komende op die vers. Dan wil ik wel weten, hoe kan ik weten dat ik op de goede pad ben? Dat ik kan weten dat ik gered zal worden. Dat was een tekst in de Bijbel, volgens mij Psalmen of Jesaja. Die way, dus dat je op de goede plek is in de sanctuary. Yes, Psalm 77. Yes, en dat is je pad dat je weet dat jij... Dat I know that Yes. I am on the right Yes. path. And And that I know that I go to be safe. safe. Yes. And that's what the Lord will. Wat Psalm? Psalm 77, vers 13. Pak hem in Nederlands. Psalm 77. 13 vers. 13. Omdat soms... Sorry. Die vergeten in een lezen. Zeg maar. Omdat hij maar al denkt. Psalm 77, vers 13. Ik zal uw werken overdenken en over uw daden spreken. Nee. Dat is het niet. Dat is Dat is 1 verder. 14. O God. O God, uw weg is in het heiligdom. Wie is een God zo groot als God?
Ja. Because God wil ons, Hij wil ons heiligen. We have to, ja, dat is de way. Ja, omdat soms je doet alles en denk je dat je goed bezig bent, maar dan moet je wel de zekerheid hebben. Hoe weet je dat dan? Ja, dat is de vraag. Dat is de vraag. Ben ik goed bezig? Is dit wat God wil? It is not so difficult. Jesus says very clearly, those who are coming to God with a willing heart, that they want to do His will. It says they will receive the Holy Spirit, and the Holy Spirit will show them and give them discernment as to what is right and wrong. And He'll say He will know of the doctrine, whether it's right or wrong. So people, basically, when you start erring, is people who are not willing to follow the steps that the Lord is showing them. Because when you read and you see something that is not right in the way how you're doing it, and you have the willingness of heart, Lord, show me, and you're willing to change it, you will have the discernment. This is the promise of God. So we don't have to be scared on that. Okay, Remember, thank you. 1 John 4. Eeuwgang. 1 John 4, verse 13. First John 4:13. The Bible says, hereby yeah, it says, hereby know we that we dwell in him, and he in us, because he has given us of his Spirit, right? All right. Now, how can he give you his Spirit? And then you go to Acts. You know, the Bible answers those questions very nicely. Yeah, maybe. Acts chapter 5. Acts. Then you keep your finger in 1 John. Keep your finger in 1 John. And then we go to Acts chapter 5, verse 32. Remember, in 1 John says, hereby we know that we dwell in him and he in us, because he has given us of his Spirit. Then Acts 5:32, the Bible says, and we are his witnesses of these things, and so is also the Holy Ghost, whom God has given to them that obey him. Right? Now, you go to 1 John. You go back to 1 John. So that means in verse 13 that we know that we dwell in him and he in us, because he has given the Spirit to those that obey him. So if there is no obedience, then you will not know if you dwell in him. So how can I know that I am on the right path? Because I have, in God's grace, obeyed, and he has given me of his Spirit, and therefore he also gave me the certainty that he is in me. Okay. If I don't obey, I won't have the certainty. Now, this certainty is not me having a hard head. No, it's the certainty that comes from above, that assures you, it's not something that you have, that assures you that you are protected, that you are saved. And then it says here, hereby know we that we dwell in him, right? Now you keep your finger in 1 John, and then we go to the epistle of to the Gospel of John, and then chapter 15. Notice it says, Gospel of John, chapter 15, verse 1. John 15:1. Are you there? Yes.
Sunday law is coming. We don't have too much time. Yes. Okay? It says, I am the true vine, and my Father is the husbandman. Every branch in me that beareth not fruit, he taketh away. And every branch that beareth fruit, he purges it, that it may bring forth more fruit. Now ye are clean through the word which I have spoken unto you. Notice verse 4. Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself except it abides in the vine, no more can ye except ye abide in me. I am the vine, ye are the branches. He that abideth in me, and I in him, the same bringeth forth much fruit, for without me ye can do nothing. Notice very carefully. If a man abides not in me, he is cast forth as a branch, and is withered. Do you see? So what happens to people that don't have the certainty that they are walking in the right path, holding the hands of the Lord Jesus Christ? They are withered. The spirituality is withered. So they will not know if the Lord is leading them or not. And they will be scared. I don't know, am I or am I, you know? But when you are in obedience, doing what the Holy Ghost is showing you, you won't have those doubts nor that fear. It's obedience. Ja. That's a key point. Thank you. Amen. Yes, hoeveel tijd hebben we nog? We hebben nog 5 minuten. Oké. We gaan direct naar vraag 16. Ja. Wat is Gods vermanning voor hen die de valse leerstellingen van het pausdom niet hebben aanvaard en niet zullen aanvaarden of praktiseren? Dit kunnen we lezen in Openbaring 2, 24 tot en met 25, Openbaring 22 ook en Openbaring 3. Laten we pakken Openbaring 2, Revelation 2. English? Yeah. Or listen English? But unto you I say, and unto the rest in Thyatira, as many as have not this doctrine, and which have not known the depths of Satan, as they speak, I will put upon you none other burden, but that which ye have already hold fast till I come. Hold fast to what? To the church? No, no. Now, the answer to this question is... Sister, microphone. Oh yeah, sorry. The answer to that question is separation. Yeah. What is the admonition that we see? Because remember, what is the admonition that we see in the times of Thyatira in history, and as you can read that also in the Spirit of Prophecy, that they had to do in order to hold fast to God's word till He came. And that was, as Sister White says, remain ye separate. Oké. Dat hadden we in de auto ook over die kerstboom. Yeah. Yeah. Yeah, we had in the auto about the pine. Christmas tree. Yeah, Christmas tree. It's not, there is an issue in the church of we must put the tree or not. But I want to say something. It is a change a lot in the Adventist church. Yeah. What I remember when I was a little girl was another message, the real message. But if you hear now,
the message is changed. And that is tricky for the new people that come, because they are not learning how we have learned to when we was a child. En dat ik vind dat heel erg. Yes. Now, regarding the Christmas tree. Now, what do you think? No. You already take the answer. Oh. No, I will say what I think. Okay. That was a question. Yeah. Ik denk het versieren van een kerstboom, nee. Want dat is paganisme. De boom op zichzelf zit geen kwaad in, want het is een boom. Helaas, wij gaan niet uit de stad de bossen in om een boom te kappen om mee te nemen naar huis. Wanneer wordt het verkocht? Tijdens kerstperiode. Je kan een kerstboom in huis nemen, je hoeft het niet te versieren, want het ruikt lekker, het is goed. En je kan het zo lang houden in je huis, zolang je wilt. Maar zodra je het gaat versieren en aanbidden en voor kerst en al die dingen, ja, dan is dat niet correct. Okay. Duidelijk? Okay. Now, there's a quote. Wij deden dat wel hoor. There's a quotation. Het in huis tot de naalden naar beneden vielen. Oh, leuk. We did. I mean, we also cannot deny that when you put these lights, it looks also nice. Yeah, and then I mean, but you remember the quotation in the book Adventist Home that Sister White says, you can put a tree in your house or in the church. And she says, it is okay, so forth. Okay. Depends how you use it. Yes. Yes, for evangelism and all that. Okay, I assume that you have read that quotation. Question. That light also was progressive on that point, yes or no? It's the only quotation that we have available from her on that point regarding the Christmas tree and Christmas in general. Because that would change the picture. Many people use the quotation of Adventist Home. That's true. I can also use the quotation in the testimonies that she says you can eat pig. And she said that. First volume of the testimonies. You can eat pig. I can use that. But if there is later light concerning that issue, and then I use the quotation of the pig, then I'm being dishonest. If I know that there is a quotation later saying pig is no longer the will of God in food. Now, regarding Christmas tree and Christmas in general, she did write later another quotation besides the quotation of Adventist Home. Where can you find it? That's a good question. I don't remember that. You have to find it. Yeah, but Prove your point. well, for proof probably, but in honesty, I have read that quotation where I don't remember exactly what it says, but it came up automatically, the arguments that people usually use for Christmas tree and so, where she was not speaking positive about Christmas and Christmas trees. But we have to find it. Yeah, all right, but nevertheless, at least just for you to know, there was the light on that issue was also progressive. I do want to say one more thing on it. If you look, but in general, how Christmas trees are being used in the church, then we have to be honest that in 99% of cases, the example of Ellen White in even Adventist Home is not being followed. So in that sense, I mean, 99% of Christmas trees would fly out of the church anyway. Yeah. And we have to remember, the Satan is not using the same strategy than in our time, because he used occult things to mislead the uitverkoren, the chosen one. Elected, yeah. Yes, elected one. Yeah. And that's why we have like the stay in it. Don't sympathize with them. No, because it's right of that moment we have to stay strong and
let them see, nee, this is wrong. We can put a whole year the tree in house because tree is good for our, yes. But right on the Christmas, oh yes, nee, we are going Babylon. We taking Babylon system. We have to stay strong there and still tell about that because they have to hear it. You have to hear it strongly. Yeah, and what is the main teaching of Christmas? That Jesus was born where? In Bethlehem and then. Yeah, but when? In 25th of In December. 25th of December. Oh, that is yes. Right? Okay. Now, more or less, the Lord Jesus was born in the springtime. Yes. Not in December. Okay, but who was born in December? Tammuz. Yes. Yes, son of who? Semiramis. Semiramis, wife of The who? sun god. Wife of who? Nimrod. No, Nimrod. Nimrod. Yeah, Nimrod. Okay. Yes. And Nimrod was who? Sun god. No. Nimrod was een kleinkind van Noah. No, Nimrod was the hunter. He was a mighty hunter in the sight of God, but he and his wife, it was a blue-eyed wife that he had. How do you know? Historically, you read that. Yes, Semiramis, yes, was blue-eyed, and and European. yes, unfortunately. Viking. But anyway, the occult system that we have of witchcraft nowadays came from them both. Yes. Nimrod, you say, happened to die, and then she had another relationship, illegitimate relationship with somebody else. Then she got pregnant, and then she said that Nimrod had come in the spirit and made her pregnant. Yes. Yeah. But And- heel veel samen spreken. Yeah, and then we know, and then we see that she taught the people all the occult, how do you say that word, esoteric teachings and practices, all that came from Nimrod and also came from her. And that child that she gave birth to was born on the 25th of December. Yes. So Christmas in general Celebration. is a celebration of that. Spiritism. Yes, dealing with occultism and Yes. witchcraft and all the rest, and that's all connected to Satan. Yeah, I don't. As Brother Elton has said, if you have a tree the whole year with lights, then it will not mean anything. But if you put it especially on that that date, why don't you do it in January? Yes. No, it's worse. Yeah. Nou, after I was in Curaçao, Yes. January, begin carnivals, Yes. they put everything from Christmas out Yes. and put everything from carnival Oh yeah. in the Then another. In the tree. in the tree. Yeah, Oh. dat is No. zo in Curaçao. Yeah. Another form. Oh. Yes. Okay. It's worse. Yes. Do one more lesson. Yes. One more lesson. Ja, We zijn gebleven nu bij vraag 16. 16. zijn we. 16. Dan gaan we volgende week wel proberen. Je moet ook nog een keertje. Let's pray. Let's pray, yes. Even kijken. Een voluntair om te bidden voor ons? Vrijwilliger? Ja? De les. Onze lieve Vader, wij danken u voor deze ochtend en middag die wij nu tegemoet komt. En wij danken u voor de Heilige Geest dat u bij ons was en dat broeder Elton uw woord kan met ons delen.
de studieles en dat wij kunnen zien wat u gaat doen en hoe sluw Satan kunnen zijn. Maar wij vertrouwen op u, Vader, dat u ons de Heilige Geest en de pad, de licht, alles laat zien wat van u is, dat wij op uw pad kan blijven. Wij danken u voor de volgende predikers die volgen nu. En wij vragen u ook de Heilige Geest over hem te kunnen, of de licht van u te laten schijnen. En dat wij uw woord kan krijgen. En dat wij vol naar huis kunnen gaan met uw Heilige Geest en uw woorden, Vader. Wij vragen u voor vergiffenis. Bedankt voor deze middag. Zegen al deze broeders en zusters. In de naam van uw Zoon Jezus Christus. Amen. Amen. Amen.